Ja, hoi. Onze ideale klas is 2F. Nou, De ideale school ziet er net zo uit. Die doos. Heel wat meer zwembad erbij natuurlijk. Op het dak. Heel goed. En dat de leraren die daar met komen. Ja. En dat wie je eigenlijk wel. is de Barnagel College zo ideaal voor jullie? Omdat ik erop zit. Ja, dat is altijd leuk. Wij zijn Sanne en Katja en wij zitten op het Barnagel College en het is echt een hele leuke school. Nou, zeg dan wat. Ja, wat moet ik zeggen? Nou, wij kunnen absoluut geen Fries praten, dus we gaan even een heel mooi liedje zingen. Ja. Oké, 1, 2, 3. You have to go and leave me. Don't make it so hard, just run. It's not that big a thing, you're on the other side of town. Don't want to, don't like to, there has to be